Voetbal. Een stunt van Go Ahead Eagles gisteravond in het KNVB-bekertoernooi. De club uit de Jupiler League schakelde eredivisieclub NAC in Breda met 2-1 uit. FC Twente won eenvoudig met 4-0 van Sparta. En in de andere twee kwartfinales kwam de traditionele top 3 in actie. De jarige Karim El Amadi was dé grote man gisteravond in Eindhoven. Hij werd 25 jaar en wie jarig is, deelt uit. En dat deed El Amadi in de vorm van doelpunten. Hij zorgde voor de 1-0 voor de ploeg van Mario Been. Been heel erg tevreden over deze wedstrijd. Feyenoord speelde het beste voetbal van dit seizoen. En El Amadi tekent ook voor 3-0. Het mooiste doelpunt komt op naam van Giovanni van Bronckhorst. Van een meter of 30. Pats erin. Feyenoord door naar de halve finale. Bij Ajax tegen NEC is scheidsrechter Liesveld de belangrijkste man op het veld. Hij stuurt Heubach weg met 2 makkelijk gegeven gele kaarten. Ajax staat dan al voor met 1-0 en lijkt de wedstrijd te gaan winnen. Maar dan, 83ste minuut, Björn Flemings met de gelijkmaker. Met 10 man dus. En even later in de verlenging komen de Nijmegenaren zelfs op voorsprong door een kopdoelpunt van Rens van Eijden. En dan zit er een stunt in de arena. Maar dan, de Ajaxiden komen weer langs zij. Doelpunt gemaakt door Alderweireld. En als NEC dan ook met 9 man komt te staan omdat Sarpong rood krijgt, is het Siem de Jong met de beslissing. 3-2 voor Ajax. Ajax ook door naar de laatste 4. En die laatste 4 spelen dus de halve finales. Daarvoor is gisteravond meteen gelood. En daarin speelt Feyenoord thuis tegen Twente. En Go Ahead Eagles ontvangt Ajax. En de wedstrijden zijn eind maart.